Goeien en welkom bij het Scootjesjournaal uit een bewolkt en fris Ichtenbregenwaai. Maar het scootjesielen, dat maakt het dus weer warm, want het is spannend in de A-klasse. Henk Rechts, hij zit aan boord van de Gaarse Land en Woenjoert en dat weer al de tweede oorwinning in dit kampioenschip. En Roos Brundel, ja, dat is de dochter van skipper Ton Brundel, zij ze ik. Want zij zit in een commissie die de IFKS weer financieel soemaatje moet. Minke Adema, zij verzorgt de muziekjong. Ja, en scootjesielen, zei ze, is een sport van jong, maar ik voor oud. En dat bewijst de fokkenist van Siet Meijer wel. Girl, I can give you what you want. I can give you what you need. I saw you looking back at me. So come on, baby, what's the deal? 'Cause I'm ready. Yeah, baby, I'm ready. Mijn oudste man is lid. Nou, hier Johan Beekman. U is oud-gediende, zeg ik maar zeggen. Hij wordt 1 september, zo'n zondag. Maar jouw leeftijdsgenoot nog toch hele oren dingen met scootjesielen? Wat doet die dan? Nou, die shudden nou. Oh, die sugar er nou, ja. Ja, nee, maar ja, je moet er zo lang mogelijk bezitten om erbij te blijven. No? En het is wel een hard gelag, dus dat het al je staren gewoon minder wordt. Maar ik mag net klaar. Als ik hem geworden liet en de moet de rakbaan versteld worden in de meest, dan vluchtte de meest ik niet. Dat heb ik hem nog wat verbinden. Ik zou bij hem bootsmanstoeltje en daar gist maar in zitten. Maar dat wil je eigenlijk net. Nou, ik vind het dan wat leeftijdsdiscriminatie, want ja, hij leert dat. Wat je naast zit, dus die leert er wel in de mast klemmen, dus dan heb ik wel wat verschil van mening. Je meent dat je alles beter kent, hè? Dat ga je wel heel harder werden. No? Je meent dat je alles beter... Ja, je meent dat je alles beter kennen als je ouder wordt, zei je nog even. Klaas, dat geldt ik voor die, denk ik, hè? Dat is dat meer, of net? Absoluut, maar het is ik zeg. De wijsheid neemt dat. De wijsheid neemt dat, de leeftijd ik daar neemt. Ja, heeft een goede dag, ja, Joert Henk. Heel kwaad even, voordat we het wedstrijdverslag sturen. Ja, een mooie dag. Ja, mooie dag? Ja, zeker. Maar wij meer mooie dagen gewoon. Ja. Dat wint het letterlijk Nee, nooit. maar dat je wint is toch wel extra leuk? Ja, tuurlijk. Ja, dat is een slagroom, hè, op het toetje. Het slagroom op het toetje. Ja, en je hebt wat een mindere dag, Roos, aan boord van Lietselies, of net? Ja, we hebben een hele slechte start. Maar we hebben, we hebben gelukkig wel aardig bijkomen. Goed, nou, ik ben benieuwd hoe dat eruit ziet in beeld. Ilke? Zullen we het even doen? Nou, dan zal ik je vertellen dat er eigenlijk van deze wedstrijd 4 scootjes nog kampioen worden kennen. Ik ben Oye Grien, een Bruinzeil en een Wietefok. Sibo Siesling zou het worden kennen. De jonge Jasper van Siep Meijer zou het worden kennen. Tony Brundel zou het winnen kennen. En ja, Henk Rechts, die kent het zelfs ik wijze. Nou, die 4 die staan aan de prijzen als we beginnen bij de wedstrijd in Ichtenbregenwaai. Nou, het is route is heel simpel. Je gaat er maar in, je hem tonen, je weer om en dan kan je draaien met een gate en dan kom je weer om. En zo gaat het heel tijd heen en weer. Wie wel een leuke start eigenlijk. Daar in het midden daar zit Henk Rechts, die ziet het heel goed. Maar daar bovenin daar zit Sibo Siesling. En die dacht ik dat er goed zit, want de jonge Jasper die zit daar ook bovenin. En daar moest niet zo wat wijzen. Tony Brundel is net in beeld, maar dat zien we hem dadelijk zien later. En als die man dan losgaat, dan komt die raderhoek dan boven Sibo Siesling los. Nee, dat komt het net echt. Nou, dan zien we eens even wat die man daar aan boord bij Sibo Siesling zit. Ja, het stempje van Sibo wordt vervormd. Nou, hier komt Tony Brundel aan. En die gaat er achterlangs. Hulndal die denkt van ik ga maar één wij te kiezen. En dat is achter iedereen langs hoe stuurbord. En Sjen voor te komen naar die ene wal. En dan Sjen om er een of andere wijze weer wat tussen te komen. En moest even achter iedereen langs houden. Dat koe op een of andere manier. En dan gaat het al heel los. Dan zwiert mij de Lietse staren. Maar ik, Jelles Banstra, komt er tussen terug. Gaat achter de raderhoek langs. Ken dan omheug. En dan gaat het verder. Maar het
wie en eigenlijk een griebers in die start. Maar het weer wel heel duidelijk dat Henk Rechts het goed dient hier. Die komt boven bij de bovenste tonnen. Ja, daar zit er wat even te krap op. Dan moet er even een jusjes omheug draaien. Maar dan komt er goed voort. Ja. Maar hij had er boven hem nog altijd lezen de Elkje. Die lijkt wat heuger en daar komt die hier tussen. En hij moet er voorlopig even blies, ja, maar in het vaderwies zijn, dan redt er dat goed op. Nou, en de rest van het veld komt erachter. Ja, de Jester Mar, hoe is dat mogelijk? Die komt ertussen. Ja, daar komt Siep Meijer nog even aan. Ken die ertussen? Nee, die moet Jester Mar voorlopig gaan litten. Nou, daar komt Sibo Siesling aan, daar komt Kees Jonker aan. En zo komt het heulenspul om die tonnen. Toch wel prachtig, zat dicht dat het al hier bij elkaar ziet. Ja. En dan moet uitwieken van elkaar. Ja, dat is een heel raar tonsje. Je leest hoe bakboord of hoe stuurboord. In ieder van de beiden. En hoe stuurboord, dan mag je rjocht aan. Want degene die door bakboord lezen, maar je moet ik roemte aan van de tonnen. Want het is een hindernis in de vaart. Nou, zo gaan we dan verder in deze wedstrijd. Deze man die kwam heel let. En die moest Tony Brundel en Jelle Talsman, die moesten hier wachten op een raderhoek dat ze kwamen. En Tony Brundel die komt hier als een van de laatsten om de tonnen. En die denkt bij hemzelf nog maar een keer, hier ik nou maar een goede start gaan, dan hier ik erbij west. En nou maar ik in deze wedstrijd weer wat vooruit zien te komen. Together trouwens met Jelle Talsman niet. Want van de morgen nog vierde stie in het klassement. Nou ja, hij gaat dus voorop. Henk Rechts. En dan komt het hele veld erachteraan. En het is een schitterend gezicht, werkelijk goed te zoeken. Maar als je dan richting Jesterzee gaat, werd die tonnen leidt. En dan gaat het hele spul heen. Het gaat breed uit. Ingen gaat daarheen. De oren gaat daarheen. Prachtig, schitterend beeld is dat. Als je dat sjoggen werd iedereen heen gaat. En Freddy van der Heijden die leidt voorlopig nog laatste. Nou, van de voorkant liep het zo. Als je dan sjoggen onder de vak terug bij Henk Rechts. En dan kom je bij het Hulveld. Maar onderste tonnen, daar is Henk Rechts volledig baas. En daar had er de Eelkje van Jeroen de Vos even achter hem. Maar daar shot er voorlopig net niet om. Hij shot voorlopig maar vooruit. En dan kan je even ergens komen. Nou, dat is de onderste tonnen. Binnen nog wat prikken mekken verder. Als die Eelkje daar ik omheen is. Even zien. Wat heel verwoed aan die scoorten lutsen we om het weer bij te komen. Ja, het zit heel dicht bij elkaar. De Jester Mar leidt even haast in Siep Meijer aan. Maar die komt toch goed voort. En het is maar een keuze welke meidje wat voor tonnen had je al hier nemen. Want dat is net voor iedereen gelijk. Soms kom je gunstig om de stuurboordstonnen en soms kom je gunstig om de bakboordstonnen. Het is ik maar krek wat je het zeil steen had. Nou, dan komen we bij het moment dat Henk Rechts deze wedstrijd wint. Sure, hij kon net goed de tonnen helje, doet een slagje omheug en die draait dan Jeroen de Vos helemaal kapot in dit stikje. Hij begint aan met een vak te slaan en hij kan helemaal niks meer uit. En daar wint hij dus de wedstrijd. Sure, daar komt Henk Rechts op de tonnen aan en dan maakt Jeroen de Vos nou een slagje naar boven meidje. En dan weet je dat Henk Rechts de winnaar is, want daar maakt het echt baat mij in deze wedstrijd om op voorsprong te komen. En ik denk dat er op dit moment al viel, misschien ik wil jij er hier al in de wedstrijd, dat er daar wijzen zal. Die tonnen er meer moeite mee. Kees Jonker bijvoorbeeld. Kan er nog tussen komen? Hij schiet goed voorin. Hele wedstrijd, ja, strijden manhaftig daarvoor in. Maar de koelder krijgt omheen en dan komt het helemaal klaar. Maar het bleef zo verschrikkelijk spannend in de rest van die wedstrijd. Henk Rechts leidt voorop en de Eelkje leidt erachteraan. En de rest, dat wie net te bestekken hoe dat weer. Deze loop, dan ging die man die kant al in. Alleen Tony Brundel ging de oren kant uit. Zou die er tussen komen? Zou die er net tussen komen? Hij kreeg een paar hele mooie vlagen, maar het kwam net helemaal goed. Al kwam er wel wat naar voren verzeld. Nou ja, dan zien we hier de man Siep Meijer en Kees Jonker weer om de tonnen komen. En de Shannon die erbij komen. En opnieuw had Kees Jonker correct de leeg stuurt om goed bij die tonnen te komen. Ja, en dan gaat Siep Meijer oer hem heen verzeld. En dan mat er die voorlopig gaan litten. Maar hij joeg nou net op diezelfde Kees Jonker. Hij kon wat voor in bluwen. En dat weer wel mooi. Dat hield ik voor de man van Jester Mar. Niet goed oer Sibo Siesling heen stoten. Die kon er ik bij blijven. En Tony Brundel die moet al even vieren voorop om daarbij te komen. Nou, dan zien we een strafrondje van Jelle Talsma. Die moest 2 keer een strafrondje doen. Toen moest er de oren ik nog een keer, want toen kwam er verkeerd uit. En die leidt voorlopig even laatste hier in de race. Als hij weer op bij ging en naar de onderste tonnen. Maar de wisselingen die winnen legio in deze wedstrijd. Zo je naar de jonge Jasper die daar komt. Daar komt dan Kees Jonker onder Del Kender. Daar
er helemaal onderland. Nee, die kan er net goed bij komen. En dan moet er voorlopig de jonge Jasper Geenlitten. Wil er nog een enorme vlaag krijgen. Wil ze er achterlangs gaan. Maar dat krijg je dan altijd vanzelf. Dus de jonge Jasper nog steeds de tweede man. Die oren bij de man die de voorlijn binnen in beeld. Deze man wel. Freddy van der Heijden. Maar die leidt elke wedstrijd achterom. En we willen hem toch eens een keer snel laten. Dat ik helemaal achterom leidt. En dat leidt nou weer in deze wedstrijd. En de zullen zelf heel ontevreden mee wezen. Maar ze zullen al strijdbaar al die wedstrijd. Nou, dan komt er ineens een blauw tonsje in. Want daar moet de skippen dan omheen. Dus een oor tonsje die moet omhoog komen. Maar Henk Rechts wist het uitstekend te vinden. Geen enkel probleem. En die kan die tonnen goed passeren. En de rest kan dan komen. Dan komt de Eeltje en dan komt daar achteraan. Jongens van Los komen daar om die tonnen. Die worden dan treden. Maar deze man wordt de eerste geweldige wedstrijd zield. En 4 wij de eerste. En bij het beslissende slag in het tweede kruisrek. En de rest, ja, die scoot zou behoeken. Maar Duke maar zeggen hoe spannend en wurgend spannend wat de stand weer en het klassement nu is. Ja, dan nemen we de nummer 1 toch nog maar even Henk Rechts. Nummer 2 dus Jeroen de Vos. 3 Delmer Los, 4 Siep Meijer. 5 Walter de Vries, dan 6 Sibo Siesling. Sande Tom Brundel, 8 Gerald Tadema. Dan Jochen Kees Jonker, Michiel Kalsbeek, 10e Alde Centimeter. 12e Jelle Talsma, 13e Sikke Heerschop, de winnaar van Jufster. 14 Henk Keizer, dan op een 15e plak Jilles Banstra. En 16e, we zeggen hem, krijg nog in beeld, Freddy van der Heijden. En dan gaan we naar het klassement. Ik lees het even op van papier in dit geval. Siep Meijer, die zit op nummer 1, maar 9,9 punten. Dan Henk Rechts, maar 11,8, de vlak achter. Sibo Siesling, 14,9. Walter de Vries, 18. Jeroen de Vos, 9. De Lietse Lies, Tom Brundel, 21. Grutte Pier, 22. Nou, dit zit nog eigenlijk dicht bij elkaar alle hier. 8e is de jonge Jelle Talsma met 22 punten. Dan Sikke Heerskop, 30,9. Kees Jonker, 31. En zag je we verder naar beneden. Ik lees al je maar even op. Centimeter is 11e met 33. Dwarp Jester maar het 34 punten. Michiel Kalsbeek, 39. Jelle Banstra, 40. En dan Hendrik Keizer, 48. En Freddy van der Heijden zit boven de 50 punten. Die zit op 58 punten. En sluit maar, zeg je in de plak, de Riegen. Alle cijfers op een rietje. Mooi nou? Een hele lijst. Een hele lijst is het. En Jim staat bovenop in die lijst. En Maar ja. toch dus, boven, in elk geval in de top. Ja. Nummer 2. Ja. Maar 11,8 punten. En de jonge Jasper heeft 9,9. Dus spannend. Je hebt Ja. toch mij om het kampioenschap. Ja, dat weer doel ik. Dat weer doel. Ja, zeker. Ja, Ja, tuurlijk. We gaan voor het hoogste. Voor het beloven thuis. ja. Ja. En het weer doel. Maar ja, het doel weer maatje. Dat gaat Ja, vanzelf. precies. vanzelf. Nee, zo is het. Dus het kan alle kanten opgaan. En je moet ook wat geluk hebben. En, we wisten dat het skip dat rent. En we hebben een boel getraind. En we hebben een hele constante ploeg. En wij hebben een goed gevoel. Ja. Het begon wat minder in Hilpen. Maar we zijn altijd van een beetje slow starters. En we komen er steeds beter in. Ja. En wat maakt dat dan? Is het dan het gevoel? Maar dat is toch belangrijk dat het goed veelt. Ja, het is een samenlopen. Het is moeilijk om uit te drukken, maar het is gewoon de wil. Hè? Je bent wat te gretig soms. Maar als je een slechte stad hebt, dat is gewoon bepaald. Dat je op een bepaald moment leeft weer terug de achterhoede. En dan ben je dan vaak de skipjes, uit alle respect, die uit de B komen. En die willen zo graag in de A bloeien, dat ze op een bepaald moment vanuit de stad al verdedigen. En ze denken, nou, als ik die achter me hoor, dan bloei ik in die A. Ja. Maar als ze nou denken van, nou, we gaan ziel in onze eigen koersen, dan ontstaat er wat ruimte. Maar dat wordt elke keer mij draait. En, Ja, dan ga je net volle rondte om steeds maar weer uit te komen. Precies, op een andere manier. Ja. Even een roos, net zozeer naar deze wedstrijd van jou, maar je hebt dat ongeluk gehad, dat is best. Maar hoe is het nou bij jou om boord daarna? Nou ja, het is wel, merk je wel dat wat spannender is. Ik bedoel, als er een wat dichtbij komt, dan ben je eigenlijk wel heel fel. En dus houdt het wat, die wil altijd dat we rust aan boord hebben. Nou, en dat moet ik wel eerlijk bekennen dat wel wat minder is. Als je even vertellen, doet Sibo bakboord, stuurboord, op je hem daar vegen kan. Ja. Dus die ik tegen ik even dicht, maar dat komt dat ik zie het net goed. Nee, nou ja, Bouke of Hans die er voorop zit, die ziet er wat ik niet is. Maar hij wist gewoon heel skrikkerig. En inderdaad, de helft van de bemanning zit aan de bovenste kant. Inderdaad. Dat komt gewoon heel hut. En dan de vorige keer denk ik van zijn game wel achterlangs. Maar dat Dat is gelukt, hè? ja, dus dan vlucht ze toch omheen. En
maar ja, dat zal nog wel even een beetje En wat blijven, zei je mij dan? Dan die lafaard zal ik naar de veilige kant afvliegen. Nou, dat heb ik net doen, want ik zit voorop, maar dat wie even een skrik. En toen weet ik heel snel, hup, kop erbij en zielen. Ja, want je hebt nou ook een aantal invallers aan boord. Ja. En is het nou wel weer direct een team dan? Nou ja, wij hier, Klaas Bakker en Jan Plan, dat binnen, ja, dat wie eigenlijk de vorige pijler en de vorige scoorteman ik. Dus die jij nog in team en die vertel ik nog wel eens een mooi op het ziet jongens. Ja, dus dat gaat wel op zich. Ja. Ben je nou extra gedreven om heel goed te eindigen? Nee, want daar liep het wel wat op. Je waren voor een keer tweede. Ja. Ik denk, die ben zaken gedreven. Zit vol adrenaline. Nou, die wil kampioen worden, dacht ik. Ja, dat wel altijd. Ja, nee, dat zeker. Maar nou, het is wel natuurlijk, ja, op een gegeven moment van team ik. En nou, er is toch een wat mij maken en dat is wel hecht. En dan kiest er wel verleden voor. En was hij net op een kop Hij zei, teambuilding, maar elkaar een moment. Van, hoe staan we er nou voor? Nou ja, het is wel zo van, jongens, daar moest wel even stilstaan. En dan mist wel natuurlijk wat, nou ja, de game wat dierbare van die is wat wij in de hand. Dus het loopt wel naar elkaar. En dan maakt het die wel aan de andere kant wel weer sterk als team, denk ik. Ja, je zult net in een oorrieden, maar het heeft ook zijn goede kant in die zin. Nou, we proberen dit om te boren in iets positiefs in ieder geval. Ja. Goh, wat geweldig. Ja. Hey Henk, dat zou dus bij willen winnen. Is dat ik die, zeg maar, die eigen sportmentaliteit die Danny Maai speelt? Nou, misschien wel ja. Het is, als je net winnen wil, dan moet je net in de wedstrijd meedoen. Nee. Ja, je kent toch, ik zit eigenlijk dat wat plezier. Olympische gedachten, ik vind het eigenlijk net zo belangrijk. Nee, maar dat speelt zich. Nee, maar dan kijk we in de postwereld gaan. Ja. Ik bedoel, Nee, maar de juist het wel eens meestal 6 aan deze tafel. Wat denk je dan? meedoen is belangrijker dan winnen ze. Nou ja, dat past bij mij net. Nee? Nee, absoluut net. Nee. Nou, bij Roos ik het volgens mij. Nee. Maar kan je maar hoe dat er oren binnen die er dus heel los ondersteunen? Of loopt je hem het net? Nou, dat begrip ik net erg goed, nee. Het is natuurlijk vulling met trekwijze. Ja, was hij geen wedstrijd. Maar het is veel leuker dat het kampioenschap gewoon echt dat je ervoor strijden moet. Dat is mooi. Dat je net dat het al uit het is gewoon leuk omdat het nog spannend is. Ja, het is dan spannend. Siep Meijer, die ziet nog steeds heel tijd mooi voor je hoort ik weer aardig en maar 9,9 punten. Nou, de leader. Ik hier begrepen, ken ik de 4e keer kampioen was ik wel iets speciaals, Klaas? Of ja, Roos ken ik toch. Zilveren scootje kan ik rijden. Ja, zodat ze wijzen. Ja, En het wordt bijzonder dat het degene dan is die het vaakste kampioen is, die het heen en weer is van naar de B en de A. Dus dat is wel een hele bijzondere deelnemer natuurlijk. Absoluut. Maar is dat dan, dat zeg ik nou dit hier bij Siep Meijer, dat hij ik echt winnen wil? Ja, en dat is natuurlijk maar dat tuur voor net. Nou, en daarom is ik degradeerd. En dat is dan dat dubbelgekoten doek. Dat moest heel veel zielen, hebben wij ook wel problemen mee gehad. Dus ja, dat hun best wel even in de dip zitten. Dus juist ging ik nog mijn vrouwtje even te praten. Dan, als vrouwen onder elkaar. Ja, als vrouwen onder elkaar. Nou, dat is wel heel gebrand natuurlijk. En dat is natuurlijk ik balen. Wat Henk zei, die wil ik altijd winnen. En die gaan er volledig voor. Nou, en als het dan in de B, ja, dat is natuurlijk net lekker. En dus nou, die gaan... Ja, die hadden nou het spul er goed bij, dus ja, die kennen ja. Ja, maar dat liet je net zomaar gebeuren vanzelf. Absoluut, nee. Ik ben nog net thuis. Ik ben nog net thuis, nee. Nou, hey, we zullen even wat hoe de financiën hebben. Er komen elke keer weer nijscootjes bij, die beginnen dan in de C-klasse. En er is nou een nijscootje uit Makkum, de 6 gebroeders. En die hier een hele bijzondere yield zit. Dus je maar naar de volgende reportage van Albert Jensma. Ik kies samen met mijn zwager ooit het idee van we moeten zelf een scootje kopen. En we maken een scootje beginnen. En we zielden al bij zijn horenzwager, Robert de Jong uit Lemmer. Dus zo kwamen we met het plan en gingen we naar scootjes zien. Toen vertelden we dat om mijn huid. Die zei, nou, je hebt een scootje kopen, dan wil ik zeker mee dan. En toen waren er nog wat vrienden van ons. Die zeiden, nou, als je een scootje ziel, dan gaan wij ook mee. Toen ben we bij mijn pa geweest, want we hadden eigenlijk financieel nog wat nodig. We moesten wat van hem lenen. Toen zei mijn pa van, nou, ik wil ouder mede-eigenaar, dan heb ik nog wat hoe je hem te vertellen. Ja, hij had het op een voetballer al, hè. En ik zie dingen zijn en hoe dit moest en dat moest. En dat is natuurlijk een hele steun voor u. Oké, dat is net alleen maar een jeltje, hij is... Nee, ik adviseur, hè. Ja, absoluut. Ja, dat is wel een moment. Nou, zo, ze kwamen bij mij, ze zeiden, we willen een skip kopen en het pak ik wat geld om te lenen. Nou, ik zei, ja, familie lenen, daar begin het om. Ik zei, dat best toch kwijt. Dus ik zei, ik wil wel, maar dan wil ik mede-eigenaar worden.
Nou, zei de man, dat is prima, niks op je. Dus dan ben ik mede-eigenaar. Dat is hartstikke mooi, nou, want ja, als je ouder wordt, alle goede kennis die valt om je waai. En nu krijg je dus weer jonge kunde. Nou, het zit er mooi tussen. Ik vind het prachtig, ja. Als ze met volle gang erop varen, dan weer zo strijden, denk ik, is het redden misschien. Een beetje zakken. Ik bemoei me er gewoon op een wal mee. Want ik ben zo wat, ik zie er ik net met mij. Dat wordt hem niet meer op zo'n schip, nou. Nee. Het kost zeker wel een maar we hebben het gewoon een beetje binnen de perken gehouden. We hebben ook wat wijskarrelen, dus een mest van de lemmer, een tuig van de jouwer, een roer en een giek van wat een. En Zweden, die hier we toevallig nog, die Losbrothers maatje litten, maar die hier ze ook gehoord. Dus die hebben wij gekocht van Lex Tichelaar uit Haas. Ik bedoel, je kan er geen tonnetje in omgooien. En je ziet de resultaten niet altijd net, want Lemmer die had dan ook een tonnetje in omgooid om het schip op te knappen. En het resultaat weer 0,0. Dus ja, uiteindelijk gaat het om het resultaat. Hè? Ja. We zijn ervoor zitten met het schip en het blijkt nog, het rent prima. Dus niks mis mee. Lijkt het hier in de B? Ja, dat is wel de bedoeling. En op de duur hierna, ja, dat is wel eens streven. Ja. Geweldig! Kom op! Hey! Ja, ze het ambitie het eerst volle te krijgen, maar leeft niet klaar. De orkestpaken al uit SKS ik al, hè? Ja, maar er zit zo'n bijzonder verhaal om deze man heen. Dat doet zijn staren. We meenden de groot bezochten te weppen. Toen bleek hij als enigste nog in het stichtingbestuur. Zijn oren weer stonden, maar net uitschouwen uit de Kamer van Koophandel. Dus hij was eigenlijk eigenaar van het Zuidwesthoekerscootje. Want dat wie hij was de enige die het oor wie. Dat is geweldig. En hij had dus helemaal persoonlijk zelfs weer een nieuwe lijn zetten. En ja, dat is een voortzetting van de Groot-dynastie op een Zuidwesthoeken worden. Dus die man heeft een hele belangrijke rol spelen. En met Elke altijd aan boord. Veen bij Waadsheim, bij Elke Lok. Dus ja, hij is een beetje familie van u, hè, Verbeek. Ja, en toch bij de familie geweest. Ja. Maar Henk, hier stond ik zo'n paken die zei van, ik doe wel even mee. Nee. Hier misschien wel een roeiboord, maar verder geen scootje gebeurd. Nee. Hoe is dat bij jou begonnen? Nou, mijn zwager, mijn zus kreeg verkering met een jongen. En dat is Frederik Talsma uit Grauw. En die hier een scootje en die heeft bemanning nodig. En daar begin je. En dan hebben we het hele scootje qua handelingen. En toen heb ik wel toch van, verdikke, maar ik zou het zelf eens proberen willen. Ja. En ik heb mijn eigen idee en ik wel hoor. Toen heb ik nog een periode bij Heerenveen bij de Gerrit van Maan. En dat kon ik, heb ik een boer geleerd. En toch nog de drang van, nou, dan maak ik wel mijn eigen keuze volgens mij. Ja. Dus voor die ene komt het horen en zo hebben we dit kip gekocht. En de stijgende lijn. Ja. Je moet eerst materiaal leren kennen. En het kost een boer cent en een boer energie. En je scoort langzaam terug. Ja. Dus, en Henk had wel een peer. Peer wat? Nou, centen. Ja. Nou, ik had 12 centen bij me, denk ik. Nee, maar dan kan dat ik wat makkelijker, denk ik, hè? Want anders wordt het wel een beetje toe. Nee, het is gewoon, we hebben dat skip met hier, dus elk jaar doe je wat. Dit hier hebben we wat niet en sponsors, dat is moeilijk. Het is minimaal. En is het altijd al moeilijk of is het moeilijker nou maar de economische crisis? Nou, in 2 jaar hebben we nog 12 sponsors. Vorig jaar hebben we nog 2. En dit hier eentje eigenlijk. En daar zelf. Nou ja, precies. Ja. En, je jouw uit wat je verzin in december mijn plugjes zullen. En als je bepaalt, zegt, nou, we hebben een x-bedrag, wat kunnen we ervoor doen? Ja, het zal wel je scootje weer beter maatje. Ja. Dat is dan de financiën voor het scootje zelf. Maar het scootje Sion, de IFKS, ziet net zo in de slappe was. Maar het ging gewoon slecht financieel. Ja. En Rauzo zit in een commissie die dat beter maatje wil. En nou in één keer wel wat wel.
Er is geld, hoe ken dat? Nou, commissie, we hebben eigenlijk een initiatief, maar je hebben een brief kunnen op een gegeven moment naar de algemene ledenvergadering, maar Peter de Koe en Romke de Jong en ik. Ik neem dat dan weer een commissie, maar ja, gewoon je wel net direct in de commissie gebeuren, dus vandaar dat ik het helemaal nog niet. Maar nou ja, omdat we zo iets zien van, ja jongens, er is een gat in de begrutting, nou is haatsponsor, zo is dat dan. Die koer deelde met betellen, nou die zit ik wat in economische malaise met we maar denken. Dus is weer gewoon een gat in de begrutting en toen zeer we de 19 iets van ja, maar dit moet net. Nou, en net vervelende wie ook ik, want Henk heeft dan nog vaardagen. Nou, die haatsponsor hier een bedrijvencompetitie. Nou, en daar hier dus, de skippers, de eigenaren zelf, de yield uit dus van die zielen dan maar bedrijven en dat levert ik wel wat op. Dus dan hebben we dan hartstikke mooie vloot. Ja. Nou, dat is natuurlijk heel belangrijk. Dus op een gegeven moment, wij zien commercieel, dus wie is ook iets van, nou, dat moeten we wel weer oppakken. Ja. Nou, want we moeten een mooie vloot houden en natuurlijk die IFK's, die moeten ten alle tijden teruggaan, mooi besteden. Ja. Nou, en toen hebben we dat initiatief nog maar eens en dat was hartstikke positief ontvangen. Dus dat is al een super ding natuurlijk. En toen hebben we dat proberen Alex, een PM'sken bij elkaar te krijgen om... Maar ja, grappig is, je bent maar centraal bij elkaar en er komt wat uit, het lukt. Nou, en daarvoor... Nou, wie het al je net zo geweldig. Nou, daarvoor is je bij maar strijd, maar het is het bestuur is nou weer voltallig. Nou, en dat wie Netza, een peri, als een peri weer dat gewoon helemaal net compleet. Nee. Dus dat is uiteindelijk een beetje een gevolg dat het in de slop raken. Dus nou hebben we een volledig bestuur. En nou hebben we Peter de Koe is met wat zaken bezig en Romke en ik ben bezig met het opzetten van de businessclub. Ik heb het gevoel dat je hem gewoon heel praktisch bezig bent. Nou ja, wij hebben zoiets van, we moeten gewoon schakelen en Jan. Nou, en ik denk dat er een paar onjagers wezen moeten en een paar bezig die dingen goed op een rit zetten. En we hebben op een gegeven moment, we denken altijd van het Scootsillen is een super evenement. Nou, en dat moeten we heeg in het vaandel houden. En het is een super evenement, toch heel veel mensen nog maar er komt helemaal net zoveel publiek op houden. Ja, maar ik denk het publiek is ik de meeste zelf. Nou, we hebben jou gezegd als schepen, maar 14 bewoningsleden en dan de aanhang daarvan, dat is al een heel groot publiek. Ja, oké. En we moeten dat ik proberen wat meer naar boeten te brengen, wat meer cachetten aan. En ik denk dat regionaal wel interessant is. Ik wil voor bedrijven om daar wat meer aandacht in te krijgen. En er zijn natuurlijk wel heel veel mensen die in een bepaalde branche zitten die, wat ik voor sponsoren wel interessant is. Maar daar zet ik een oren drive nou in de IFK's, namelijk om dat alle zo'n en goed van elkaar te krijgen. Want dan is Jan Vlekenman, die de Haan, die toch wat. En het is allemaal wat meer de goede kant op, zeg maar. En vader Henk was het gevoel dan bongel het wat meer, mamenkoor. Nou ja, dus op een gegeven moment uiteindelijk is iedereen vrijwilliger. Ja. Nou, en op een gegeven moment heeft net overal de hand voor. Dus het is op sommige mensen hier misschien te volle taken. Ja. Nou, en die kunnen dat dan net goed uit hand Jan, of de wie net meesten die dat oppakten. Nou, we hebben nou proberen dat gewoon positief om te boeren en dat dus wol op te pakken. En sommige mensen die proberen gewoon wat gasten aan om het samen te zitten. Hey Roos, want we moeten alweer afsluiten, maar hoe op de langere termijn, hoe zorg je hem dat? Nou, want dit is een soort reddingoperatie, zeg maar. Maar dat moet natuurlijk nog hier een trok in. Ja, nou, we hebben nou op korte termijn VADIFK's die in wat we kunnen van. En nou in de eerste gaan we echt maar snel een structureel plan opzetten. Nou, daar waaronder dus de businessclub waar we mee bezig binnen. Omdat we net van één sponsor afhankelijk wezen willen. Maar bijvoorbeeld 20 bedrijven die €1.000 per jaar sponsoren. Dan één sponsor van €20.000. Dan willen we net meer afhankelijk van. Is het risico wat... Precies, en dan we willen continuering van de club en een zoene financiële takomsting. Okay. Maar dan snap je wel dat uit de roos komt dat je voeten bozeert bloegen. Als er nog 2 cent niet zit. Ja, je valt ervoor. Roos, vrouwelijke kwaliteit. Ja, we hebben er al. Ja, we hebben Filemon op de lemmer. Zeggen we dan. En we zeggen even naar het waar. Het is een protte bevolking. Alweer-bevolking. Die is echt een simmerman met beginnen. Het is tussen de 18 en 20 graden. Maar is er wat ruim. En in de midden, joehoe, de zinnen breekt terug. Maar goed, voor Jim is belangrijk natuurlijk die wien. Het is een vrij krachtige wien uit het westen en naar het westen. Nou, daar doen we het voor, toch? Hartstikke super. Nou. Wat leiden van de wal. Huh? Ja? Ja. Net voor golven. Nou, dat is al heel goed. Hey, Minke die zit hier achter mij, Minke Adema. Die zit gewoon te popelen. Want die heeft al heel lang haar moeder dicht houden. Ja. En dat valt net altijd aan bij vrouw Adema. En daarom zong ze nou, want dat kent ze als de beste. En het nummer heb ik me verteld niet C meer min. We slaan het lezen de laal uit de kroeg.
Hegere zweren, ze had het net droeg. Mijn zwieren stem van geiligheid bestelt haar bierkonen bij. Ze vregen tijd, waar stek je in? En dan maak ik dan die in kaart. Krijg koe de 40, de keel hiet bij nij. Dood tast in libben, oer ras in lul heeft de nij. Zij is die semen min, ik weer in wetter heks, ja maar dat het zat. U droeg het, maar mijn vuur brand bleef vaak goeie. Zeg maar net zes. Ze is op polospaard, de cirkel is roen. Mijn klapje het lid, haar stoot die zee meer voel. In de sfeer van haar wildsgeweld, wie is daar in je bij telt. Ik liet die las, ik liet die kind op deze groen. Ik heb mijn leven niet besteed. Ze is op polospaard, de cirkel is roen. Mijn klapje het lid, haar stoot in zee meer voel. In de sfeer van haar wildsgeweld, wie is daar in je bij telt. Ik liet die las, ik liet die kind op deze groen. Ik heb mijn leven niet besteed. Zit maar net om mijn leven in, mijn ambities liggen heger. Als een peer in de lippen op een glas wien. Die strijd die waard steeds dreger. Dat volk net onlid dat maar zitten en treden. Dan slept volk mij net om je, ik liet die los. Ik liet die gaan. Op deze groen kan ons leven niet bestaan.